Ja, het is 2 uur, dus we zullen beginnen met vergaderen anders. Ja, ik ga misschien eerst de taakverdeling van vandaag doen, want er staan nog wel wat op programma. Het is een groepje jongeren die vorig jaar eigenlijk gestart zijn onder het festival met een beetje te schrijven over het festival en een aantal films te selecteren waarvan zij dachten dat jongeren die zouden aanspreken. Het was afgesproken met Mark Boon om daar een interview mee te gaan doen. Ja. We hebben dat project een beetje meer body gegeven. We hebben ze een heel jaar lang meegenomen naar filmfestivals, hun prospectie laten doen, films laten bekijken, ze helpen laten schrijven aan de strooifolder. Dan gingen er ook nog een paar mensen naar de film. Naar Utopus. Ik ging ook mee. Ja. En ze krijgen nu een eigen website via Gazet van Antwerpen, waar ze al hun schrijfsels op gaan plaatsen. Interviews die ze gaan afnemen van regisseurs, films die ze gaan zien, recensies, al dat soort zaken. En kunnen we erin vliegen, hè? Ja, dat is goed. Ja. We merken ook dat er bijvoorbeeld met de jongere jury steeds mee wordt gedaan. Hoe ziet die hun rol eigenlijk in het festival? Wie zijn de beste ambassadeurs om jongeren bij het festival te betrekken? Dat zijn de jongeren zelf. Dus zijn wij eigenlijk heel blij dat al die dingen nu aan het groeien zijn en dat eigenlijk allemaal bouwsteentjes zijn om een stuk ook de toekomst van Open Doek te verzekeren. Wat vond je ervan? Ja, ik vond het wel goed, maar een beetje traag. Ja. Ik kwam wel moeilijk op gang. Zo. Ja, in het begin was het... Toen had ik ook wel zo'n idee in het begin van wat wordt dit nu? Ja. Maar op een duur zat er echt wel verhalen. Zo. Een grappige moment. Ja, absoluut. Ja, ja. Maar ik weet niet of iedereen me gaat kunnen appreciëren. Jongeren vooral. Van jongeren, ja, ik weet beetje, het ook. Een beetje traag. Echt flitsend is het wel niet. Nee, dat is waar. Ja. Waar. Oké, zullen we nog wat... reclame gaan maken voor Open Doek. Hallo, mogen wij even iets vragen alstublieft? Of jullie al gehoord hebben van Open Doek? Ja. Dus een festival met allemaal wereldfilms. En wij hebben een paar aanraders voor jullie. Ja, we gaan spijt genoeg moeten afronden, maar u bent in ieder geval heel erg bedankt. Jullie ook, hè. Nog een fijne verjaardag. Ja, dank u wel. Ja, we zijn nu juist Mark Bonen gaan interviewen, de directeur van het filmfestival. En we gaan een keer kijken op de redactie wat we daarmee kunnen gaan doen. Waarschijnlijk iets op de website zetten of zo. In ieder geval, het was plezant en er zal zeker iets goed uitkomen, denk ik. Het publiek in het algemeen kan terecht op www.opendoek.be en ook op www.myspace.com/opendoek. Op die websites kunnen jongeren zowel voorbesprekingen van films te zien krijgen, ook de foto's ervan. Ze kunnen zelf ook meedoen aan de wedstrijden ervan. Het is zowel een interactieve als een informatieve website waar daar heel veel aandacht aan is besteed.